De stijging van criminaliteit baart het Openbaar Ministerie OM zorgen en vergt meer menskracht. Dit haalde waarnemend procureur-generaal Astrid Niamet gisteren aan bij de opening van het zittingsjaar 2024. Het capaciteitsvraagstuk bij het OM is ook dit jaar een belangrijk aandachtspunt. De veelheid van strafzaken vanwege de toename van de criminaliteit vraagt om meer menskracht. Te weten, meer officieren van justitie en meer parketsecretarissen. Het tekort aan officieren van justitie en parketsecretarissen zorgt voor een toenemende druk op de huidige bezetting. Desondanks heeft het OM zijn ambitie getoond om de verschillende vormen van criminaliteit aan te pakken. Deze ambitie is zichtbaar op verschillende terreinen en zal hierna worden belicht. Zoals de aanpak van de georganiseerde misdaad, corruptie, milieu, jeugd, verkeer, economische delicten en money laundering. Niamet ziet voor een integrale aanpak van de criminaliteit graag een samenwerking tussen de politie, douane, belastingdienst, het ministerie van Defensie, Landsbosbeheer en de kustwacht. Randvoorwaarde voor het OM is dat er dan ook voldoende capaciteit en middelen voorhanden zijn bij genoemde diensten. Maar ook dat informatie gedeeld wordt tussen de partners. De bestrijding van de ondermijnende en milieucriminaliteit en de actieve criminele samenwerkingsverbanden blijft een belangrijke prioriteit van het OM. Gebleken is dat een onderzoek meerdere aandachtsgebieden kan hebben. Bij drugsonderzoeken bijvoorbeeld komt witwassen of overtreding van de vuurwapenwet als tweede aandachtsgebied in beeld. En vuurwapens zijn vaak een combinatie met levensdelicten. Veel criminele groeperingen zijn immers op verschillende criminele terreinen actief. De vooruitzichten en dieptepunten van het Openbaar Ministerie voor het zittingsjaar 2024 zijn ook gepresenteerd door de waarnemend PG.